Friesland, pas op jouw zaak. Dat noem ik chantage. Daar is helemaal geen oorwet voor. Ready? Waar is de baas over het proces? Is het de deputaire, hij beschikt over het jild? Of doch de KNSB, de grutverbroeker van de ijsbaan? Die laatste, zo stelt de criticaster. De KNSB wil te volle en de politiek had maar te volgen. Die stellen veel te volle eisen. Stelletje verwende pubers heb ik wel eens zijn, die landelijke KNSB. Wat hun aanboden is in februari, dat is dat we een plan ontwikkelen met meerdere partijen. Waarin we een eerste delzetten kennen die aan alle eisen voldoet. Echt aan alle eisen die nodig binnen om die taphal te bloeien. En vervolgens keren ze zich eigenlijk met de regen naar Tialfta. En dan zeggen ze, als het geen 106 miljoen wordt, hebben ze de laatste keer ik wel zijn, dan gaan wij wel in Friesland vet. Dat noem ik chantage. Daar is helemaal geen oorwet voor. Het is een beschuldiging die het kant nog wel rekken, zo zei de voorzitter van de KNSB. Ik vind het onder de gordel en daar reageer ik net op. Dat doet absoluut geen recht aan datgene wat er in de oude jaren plaatsvond het in de dialoog met de provincie Friesland. Maar als je het hele proces wat volg je, dan kun je wel stellen dat de KNSB een nadrukkelijke rol spelen had in de besluitvorming. De KNSB had meedraaid in werkgroep. En de KNSB had ik gezegd, uw belang is optimale omstandigheden voor de schaatsboom, voor de rieters. Ja, maar het is net zo dat de KNSB u chanteert het wat dan ik. De dreiging van Orensterren speelt ik een rol. Almere en Soetermeer willen ik wel een ijsbaan bouwen. Doekle Terpstra zei dat het een reële dreiging is voor Tialf. Mijn beeld is dat die ontwikkelingen volle reëler binnen dan een soort mensen in Friesland denken en veronderstellen. Op het moment dat er elders ambities uittekenen worden die het Heerenveen overstijgen, ja, natuurlijk moet je dan als je. Wij hebben een groter belang te zien dan alleen maar het belang in Heerenveen. En daarmee wordt de druk vanzelfs wel opvierd, zei jouwt ik de deputaire ta. Nou, het het voor u spelen dat er mogelijk over alternatieven komen. En dat je dan bedenken moet van wat moeten wij dan? Wat moeten wij hier nou zeker stellen om Tialf het plak te jan wat wij van vinden dat het verdient. Het moet duidelijk wezen, de provincie wil Tialf net kwijt. Maar ten koste van wat? Hoeveel yield is Tialf is wurg? En waar kan nog meer mee betalen? Eén partij in alle gevallen net, de KNSB. Nee, dat is net reëel en het zal ik net gebeuren. Meer meer oer Tialf. Het yield.